Niet eerder was er zoveel aandacht voor de opening van een nieuwe attractie hier in de Efteling. Is het veilig hier binnen? Natuurlijk. Heel veilig. We zijn bij de opening van Danse Macabre. Welkom, sterkte. Ja, Danse Macabre hier in de Efteling. In dit gebouw zit een attractie van Intamin. Maar liefst 65.000 kilo is deze attractie. Het is een ronde schijf met allemaal koorbanken daarop die allemaal heel hard draaien. Klinkt heel ingewikkeld, maar wij zijn vooral heel erg benieuwd naar het hele ontwerpproces en het ontwikkelingsproces van deze attractie. En daarom praten wij met een aantal Efteling-prominenten. Danse Macabre is een stuk muziek dat gecomponeerd is door Camille Saint-Saëns, een Franse componist in de 19e eeuw. Het is een dodendans en dat is sinds de middeleeuwen een heel belangrijk genre. Waarbij als het ware de mens gelijkgesteld wordt op het moment dat hij sterft. Als hij sterft, dan verdwijnen alle verschillen tussen de mensen. En dat is wat de dodendans eigenlijk uitbeeldt. En wat Camille Saint-Saëns eerst aan de hand van een lied heeft uitgebeeld. Een lied op muziek van Henry Cazalis. En daarna heeft hij er dit symfonisch gedicht van gemaakt waar deze attractie op gebaseerd is. Ja, een van de grote problemen die de Efteling natuurlijk had is je moet hier capaciteit halen. Het oorspronkelijke stuk muziek is ongeveer 7 minuten lang, dus het was onmogelijk om voor de Danse Macabre het integrale stuk muziek te gaan componeren. Dus René Merkelbach en zijn team hebben echt moeten gaan selecteren wat de beste stukken zouden kunnen zijn om te gebruiken voor de Danse Macabre. Ik moet eerlijk zeggen, ik heb de muziek ondertussen gehoord en daar is René Merkelbach behoorlijk goed in geslaagd. Met name de vioolsolo, zowel aan het begin als het einde, krijgt als het ware de hoofdrol. En uiteraard het bekende thema dat we allemaal kennen uit het Spookslot wordt in het middenstuk absoluut herhaald. En dat is natuurlijk een blije terugkeer na 2,5 jaar afwezigheid hier uit de Efteling. Nou, uiteindelijk was het vrij snel duidelijk dat we voor een één gebouw attractie wilden. Dus geen klassieke dark ride door verschillende ruimtes heen. Ook wel om gewoon te zorgen dat we één groot gebouw qua thematisering konden maken. Tweede was capaciteit. Oorspronkelijk, als ik heel eerlijk ben, was het 1500. We zitten nu op 1250, maar dat was ook een harde eis. Ja, en die derde was natuurlijk dansen op een muziekstuk. En met die cocktail zijn we de markt opgegaan, de top 20 van de wereld eigenlijk uitgedaagd. En geen van 20 hadden ze iets. Tot het Intamin zei, maar we zijn wel met iets bezig. En dat is deze geworden. We zijn heel intensief gaan samenwerken met Intamin. Ook omdat hun hebben best wel veel proven technology. Dus veel elementen die ze al veel meer gebruiken. Alleen voor ons moest het in een andere samenstelling gebracht worden om die beleving die wij wilden bieden aan onze gast voor elkaar te krijgen. En daar gaat gewoon heel veel tijd en heel veel overleggen in zitten. En ik moet zeggen, hun zijn ook wel echt heel goed in het implementeren van bepaalde zaken. En ja, die samenwerking is gewoon super intensief geweest, maar heeft wel geresulteerd in een betrouwbaar nieuw attractietype wat nog nergens in de wereld staat. De aanpassingen aan de ride zelf, die vallen eigenlijk heel erg mee, omdat de engineering echt zeer intensief is geweest. Alleen kom je er uiteindelijk op uit dat als je hem in elkaar moet gaan zetten, dat je dan tegen de uitdagingen aanloopt. En daar hebben we wel echt hele goede engineers die daar echt vol op in zijn gedoken en daar heel intensief met Intamin hebben samengewerkt om het toch voor elkaar te krijgen. Dus veel improvisatie qua planning en de fasering van het opbouwen van het ritssysteem. Wij hebben inmiddels nieuwe technieken ter beschikking. Dus we waren bijvoorbeeld in de mogelijkheid om het gebouw, de attractie, eigenlijk in zijn geheel al in 3D te ontwerpen. Dus alles wat met elkaar in verbinding staat, eigenlijk in digitaal al op elkaar af te stemmen. We hebben ook een risico genomen, een overwogen risico genomen. En dat brengt ons wel waar we nu staan en een hele mooie beleving hebben. Het is in basis inderdaad een beweegbaar platform, wat altijd een beetje afhankelijk van het gewicht
zal wegdijnen. Maar daar compenseert het systeem zich netjes in, zodat je daar eigenlijk als gast helemaal niks van merkt. We hebben toegewerkt om een hele goede beleving te maken om mee open te gaan. Maar technisch gezien is het mogelijk om daar in de toekomst nog veranderingen aan te brengen of om een tweede versie te maken. Ja, de locatie waar we nu gebouwd hebben is inderdaad echt midden in het park. Daar hebben we echt vele tekeningen en schetsen op losgelaten. Hoe gaan we hier met al dat transport komen? Daarom heeft het best wel eventjes geduurd voordat we ook echt konden gaan bouwen. Het spookslot moest natuurlijk ook eerst nog weg. We moesten daarvoor nog een dijk maken met toegang tot het park. Dus dat heeft wel echt wat braincrackers met zich meegebracht. Ja. Het succes van Danse Macabre zijn twee momenten voor mij geweest, als ik het gewoon heel persoonlijk kijk. Eén was toen Rietje, de weduwe van Ton, en de kinderen van Ton onze eerste plannen presenteerden. En dat zij zeiden, ja, maar dit is zoals pa het nu ook gemaakt had. En dit is een ultieme eerbetoon aan het spookslot. Toen dacht ik, oké, we hadden zelf ook echt natuurlijk wel dat gevoel, anders hadden we het niet gedaan. Maar dat was wel een hele belangrijke en hele fijne erkenning. En twee was afgelopen zaterdag. Je kunt heel veel verzinnen, je kunt zelf heel veel vinden. Maar als dan voor het eerst er langzaamaan collega's, abonnementhouders ingaan en gelukkig ook vinden wat wij zelf hebben gevonden. Want je bouwt wel op de schouders van reuzen. En dat is een hele mooie verantwoordelijkheid, maar ja, dat moet dan ook maar weer lukken. Ik ben nu minder zenuwachtig dan dat ik vorige week was. Ik heb er wel ook heel veel zin in. Afgelopen zaterdag heb ik undercover een ritje meegedaan tijdens de eerste preview. De reacties tijdens de rit die waren zo fantastisch dat op zo'n moment echt wel de trots, het goede gevoel overheerst van ja, we hebben toch weer iets heel moois nieuws gepresenteerd aan het publiek. Ik denk dat wij echt een hele waardige toevoeging hebben gedaan. We hebben het vol respect hebben wij de keuze moeten maken om het spookslot te laten weghalen. En ik denk dat wij met hoe we nu terugkomen met deze nieuwe attractie, met alleen al de naam, Danse Macabre, het muziekstuk wat in Spookslot zat, zegt denk ik al genoeg. En dit was de opening van Danse Macabre. En eerlijk, dit was wel heel goed hoor. Dit ritssysteem is echt werkelijk waar fantastisch. En ik kan niet wachten om de wetenschap daarachter te ontdekken. Maar de manier hoe deze attractie is opgebouwd met licht, geluid, de animatronics en hoe zich dat eigenlijk tentoonstelt tijdens de rit, briljant. Danse Macabre is nu inmiddels geopend. Dank voor het kijken en tot de volgende report.